Dan moet ik haar dus bij inslagen omdat je haar geld kunt trekken van een verzekering. Dat is een grap op mijn kop gevallen, zeker. Ja, Frans, als ik naar stonk aan van wil, ik ga. Je zit er niet aan de zoek, zijn jongen. Alleen omdat je me een mot zet. Dan ga jij net of wat? Kan dat niet klaar met de kemier? Wat? Sorry, ik kwam het niet. Ja, dat is goed. Dan mag ik klaar met de kemier, zijn jongen. Klaar met de kemier. Allee, verwoord. Dat zou wel genoeg zijn, zeker, Rinneke. Mag nog een klaar met de kemier zijn, de Frans. Heb je nog iets anders in huis? Ik heb er nog wel wat gereefd staan. Voilà, dat zal het wel genoeg zijn, zeker, Rinneke. Oh, Frans, ik weet niet, met die zonnebank erbij. Wat denk je? Oh. Denk er wel staan, caravan. Denk er al die grieten. Come on! Hier zijn geen arms, dus die is nog niet gebroken. Eddieke, je denkt toch niet dat ik wat heb overdreven? Overdreven, Frans, ga je... Je hebt maar een vierdubbele armbreuk getrapt en een ontwrichte kok gemipt. Ja, sorry, ik was mijn eigen niet. Geen excuses, jongen. Je zou moeten fair zijn. Het is dankzij u dat ik straks 30.000 euro zakken ga trekken. En gewoon door een schoene cadeau mogen verwachten. Iets goed mogen kiezen uit het etalage. Die dingen die je vindt van de verzekering ging straks nog komen. Ah, we voilà, daar is hem zitten, man van de kassa. Meneer Draaiers, wat een vreselijk ongeval. Ja, jongen, dat kan gebeuren. Tegen een keukenkastje gelopen, totaal onverwacht. Wel, ik heb nieuws dat u misschien wat zal gebeuren. Uw polis is in orde. Ah, dat zal nog niet. Het is gelijk of ik je niet geen pijn meer voel. Allee, waar mag ik mijn centen dan hebben nu? Hoe bedoelt u? Maar ja, het geld van die verzekering. Als dat geen ongeval is, dan zou ik Napoleon. Ja, maar u hebt bij ons geen ongevallenverzekering afgesloten, maar een levensverzekering. Wat moet ik dan doen om mijn geld te kunnen trekken? Daarvoor moet u sterven, meneer Kruijs. Ik denk dat ik een klaar commissie moet gaan doen.